Essayeren, dat komt van het woord essayer, het proberen. En dat klinkt eigenlijk vrij simpel en misschien ook een beetje vrijblijvend. Maar dat het essayeren eigenlijk een heel geraffineerd genre in de literatuur, dat bewijst al sinds zijn studietijd Cyriel Offermans. En in de afgelopen jaren, sinds 2018, heeft hij dat nog eens bewezen met inmiddels een trilogie van journaals, waarvan de laatste nu net uit is. En ter gelegenheid van de presentatie zitten we hier bij elkaar. Als we goed hebben geteld, is dit je 29ste boek. Ja. Herinner je je nog hoe je begonnen bent aan je eerste boek? Ja. En wat voor Cyriel Offermans moeten we ons dan voorstellen in die tijd? Ja, het was een opgewonden student, zal ik maar zeggen. Opgewonden in de zin van dat hij dacht dat hij met allerlei andere studenten bezig was niet alleen de wereld te veroveren, maar vooral de wereld te veranderen. Ja, want ik behoor tot de generatie die, laat ik maar zeggen, in de tweede helft van de jaren 60 de instituten bestormd heeft. Hoe kwam dat idee om journaals te schrijven, om een journaal bij te houden? Nou, dat is eigenlijk een idee van de uitgever. Op een gegeven moment dacht ik van nou, nu ben ik langzamerhand oud genoeg. Misschien nog niet wijs genoeg, maar wel oud genoeg om dat toch maar eens te gaan doen. Daar zit natuurlijk heel veel werk aan. Je bent er wel een jaar lang of anderhalf jaar lang, zeg maar rustig dag en nacht mee bezig. In je journaal gaan de stukken over de actualiteit, naadloos over eigenlijk in stukken die je eerder gepubliceerd hebt. En ook dan ineens heel persoonlijke observaties, ja. Bijvoorbeeld over je kleinkinderen. Zo intiem lazen we het eigenlijk niet eerder bij je. Ja, dat klopt wel. Ja. Als je het over je kinderen hebt en je kleinkinderen en ook over je grote mijn ouders, vader en moeder komen vrij uitgebreid ter sprake in het boek, dan kan eigenlijk de actualiteit van nu of mijn eigen jeugd, mijn eigen verliefdheden en treurige belevenissen in het leven, die kunnen niet zonder meer wegblijven. Dus ik vond het wel nuttig en nodig dat die ook beschreven werden. Je zet je expliciet af tegen het identiteitspolitieke provincialisme van deze tijd. Ja, waarom is dat zo gevaarlijk? Dat wordt gevoed door een bedenkelijk soort nostalgie. Nostalgie betekent bijna altijd een verval. Melancholie is iets anders. Nostalgie is bijna altijd gekenmerkt door een valse herinnering, of in ieder geval een herinnering aan een tijd die op een manier onder woorden gebracht wordt die nooit bestaan heeft. Als je daar een politiek op baseert, dan kan het natuurlijk gepaard gaan met de meest vreselijke dingen. Het is een bijna een vanzelfsprekendheid dat globalisering samengaat met migratie. Daar doe je niks aan, dat is vanzelfsprekend, dat is al eeuwen zo. Maar nu wordt net gedaan alsof dat pas gisteren bedacht is. En dat het in de jaren 50, laat ik die als voorbeeld nemen, dat het toen allemaal heel anders was. Dat is natuurlijk niet zo. Je had in de jaren 50 even goed mijnwerkers uit Italië, hier zelfs in Zuid-Limburg had je die. Toen was er geen hetze die de nadruk legde op de negatieve kanten en die, laat ik maar zeggen, vanuit een soort hele globale onvrede, alle schuld voor die onvrede afwentelde op die nieuwkomers. En dat is gevaarlijk. We zien dat om ons heen, dus levensgevaarlijk. We zien nu partijen die bezig zijn met alle met alles wat met de rechtsstaat te maken heeft, op te blazen, te ondermijnen. We kunnen het niet somber genoeg inzien wat er op het ogenblik gebeurt, naar mijn gevoel. Dus nee, daar moeten we tegen ageren. Moeten we genuanceerdere beelden tegenover stellen. Je hebt aangekondigd dat na dit project dat er een soort sabbatical zou komen. Ja, dat sabbatical. Moet je maar een kortje zout nemen natuurlijk, want mensen als wij, zou ik maar zeggen, kunnen niet stilzitten. Er blijft altijd natuurlijk werk over te doen. Bijvoorbeeld ook te blijven schrijven voor Zout Magazine. Want ja. Cyriel is een van de eerste schrijvers. Dus vanaf het begin van toen nog Zuiderlucht is Cyriel dus verbonden ook aan Zout Magazine. We hopen ook daar nog veel van jou te mogen lezen. Zeker, hoop ik ook. En wilt u nu gaan lezen de derde
in deze mooie trilogie een kort boven de afgrond. Dus de nieuwe titel die is nu verkrijgbaar in de boekhandel. En u kunt trouwens ook een lezing bijwonen, een presentatie bijwonen van Cyriel op 3 maart in de boekhandel Van der Velde van Dam in Heerlen. Ja. Bedankt dat je de tijd hebt genomen voor ons, voor onze lezers en kijkers van Zout. En veel succes met de presentatie van jouw boek. Jullie ook, veel dank. Graag gedaan.